Wacht, ik ben nog niet. Ik heb hem nog niet eens op camera. Ja. Wacht. Kan Ik iemand ben die bijna bij camera. Ja. Ja. Nee? Ja, doe dan. Doe maar. Wacht, hij heeft foto. Oh, godverdomme. Is je ruikt idee? Dat is niet plezant. Wat een dwaas. Dat is niet plezant. Wat een Shit, man. Laat het nou eens even erin zitten dan. Ik kan er echt mommel mee ook, hè. Wat een gek man. Wat een baas. Ja. Ik heb er nog 3. Wil je er ook één? Nee, ik dacht